De controle naar Moesma. Dan is het Fredde dagtitel. Dan is het Fredde dagtitel. En er komt nog even de klap bij. Ja, mooi niet. Nou, dankjewel Bronsma. En Jan met een groot applaus. naar Bronsma wint bij de senioren. Nou, de centimeter 72 is. Hier komt de jarig aanloop is goed. Die sprong ik, dan die klimmen ik prima. Houdt er hem dan ik wat terug. Dat doet het wat te slagen en dan die uitsprong. De winnaar! Ja, en die springt op een nieuw persoonlijk record. En Koetje voorbij de 18 meter. Want dat liedje luidt op zandje. Nou, als we het zagen, zo'n je sissen, dan moet het een 18 meter worden. Nou, misschien ben ik overmoedig. Maar dat lijkt het mij toch wel dat dit 18 meter is. Ja, en daar wordt jarig heel erg blij van. Dan weet ik dat jarig Joert X niet dan voor het eerst door 18 meter. Ja, zeker 18 meter 24. Maak een applaus voor jarig winnaar aan Nijp persoonlijk record.